Breda Nu. Je weet het meteen. Het centrum van Prinsenbeek wordt vernieuwd. Hierbij mag de markt natuurlijk niet ontbreken. Wij gingen de straat op om de mensen in Prinsenbeek te vragen waarom de markt op de schop gaat en wat hun wensen zijn voor hun nieuwe centrum. Prinsenbeek, de marktplein gaat dus op de schop. Wat vindt u daarvan? Is het nodig? Vind ik wel, ja. Ik vind het een kaal plein. Ik vind de markt zo eigenlijk wel prima. Ik snap dat ze het willen gaan veranderen. Wat vindt u zelf van het park momenteel en het plein? Ja, rechts ziet er een beetje vervallen uit eigenlijk. En links, ja, dat is een parkeerplaats. De tegels voor oudere mensen, dat zou ik ook wel willen veranderen. Ja, mij maakt eigenlijk niet heel veel uit wat er gebeurt met het plein. Want het is gewoon Prinsenbeek en ja, dat verandert niet. Ja. Dus hoe kan het nou nog verbeterd worden volgens u? Nou, door die teken en wat meer terrasjes, waar ze ook al mee begonnen zijn. Daar zit zomers van de Zwaan en Salcero is al met terrasjes begonnen, dus dat is leuk. Ik bedoel, moet weer meer leven komen. Het leeft hier toch niet? Moet eens kijken, hoe kaal, alleen maar auto's. Ik zou die lage kant zou ik gewoon weghalen, wat er dus ook van plan zijn. En dan één geheel ervan gaan maken, hè? Dat je toch meer evenementen kan gaan doen, zeg maar. Breda Nu. Je weet het meteen.